ingehaald op een bijzondere wijze. De kampioenen van het scootje hebben deze wereldkampioen hier binnengehaald in Heerenveen. Eén hoeraatje voor al deze kampioenen. Hip hip! Falco, het is alweer een aantal weken geleden dat ik jou de bloemen omgehangen heb, die mooie ruikende krans omgehangen heb op Schiphol, toen jij vaste voet op Nederlandse bodem hebt gezet. Nu jij via het scootje hier naartoe bent gevaren en vaste voet op Heerenveense bodem hebt gezet, wil ik jou een hele mooie grote bos heerlijk ruikende bloemen aanbieden. Om te beginnen. Falco, het is een aantal jaren geleden dat Leen Vrommer, de bekende trainer van Jong Oranje, alles tegen mij zei. Burgemeester, let eens op, die naam Falco Zandstra moet je onthouden, want die jongen die gaat wat betekenen voor Heerenveen. En Falco, je hebt dat helemaal waargemaakt. Een aantal jaren geleden, 1990, ik herinner me dat goed, want ik ben toen halverwege de nacht naar Amsterdam, naar Schiphol gereisd, ook met een krans om je die toen op te hangen, want toen was je wereldkampioen junioren. Ja, en daarna was je wederom wereldkampioen junioren. En vervolgens zijn er allerlei kampioenschappen gevolgd, met als hoogtepunt dit jaar dat wereldkampioenschap Allround 1993. Damesstra, hiep hiep! Ja, dames en heren, zing het maar eens mee. Ja, Falco, hiervoor staat een hele spannende auto. Een mooie rode Ferrari. Ik moet je misschien teleurstellen, je mag hem niet houden, maar je... Maar wij maken dat goed. Hij krijgt een wat kleinere uitgave uitgereikt. En die mag je houden. Jij wordt hartelijk uitgenodigd, Falco, om in deze Ferrari rond te rijden in Heerenveen, zodat iedereen jou dan kan begroeten in het centrum van Heerenveen. Dat doe je samen met Ellen en vervolgens ga je naar Steenwijk. Dat is een ritje dat wordt je aangeboden door de Heerenveense hardrijdersclub. Daar krijg jij een cadeau wat je op kunt halen. En vervolgens moet je wel weer zorgen dat je om 3:30 op die alle bent, want dat is een hele grote receptie morgen. Ik wens jou nog een hele plezierige dag. De ballonnen. Met jouw verloofde, met jouw ouders en met je schoonouders en verdere familie. En nu stapt hij zo dadelijk in die auto, maar vooraf laten we al die feestelijke ballonnen op. Om een kampioenschap weer te halen. Dit keer dan eigenlijk alle drie, Europees, wereldkampioen en Nederlands kampioen. Het is elke keer wel weer een grote opgave natuurlijk. Elk jaar gaat het heel goed. De afgelopen 3 jaar heb ik dus bijna alles kunnen bereiken wat ik wil bereiken. En volgend jaar doe ik natuurlijk weer mijn best. Ja, dan is het eigenlijk het doel om een gouden plak te halen. En daar heb ik jullie natuurlijk ook een beetje voor nodig. Net zoals dit seizoen hebben jullie me heel goed gesteund. Vandaar dus dat ik deze prestatie heb neer kunnen zetten. Ik wil jullie allemaal bedanken en ik hoop dat jullie volgend jaar weer bij zijn. Dank u wel. We'll be right back.